Omroep Friesland doet eigenlijk niet op cultuur. De vraag is of ze weten of cultuur bestaat. Dat heeft ontleend aan de Sioux-Indiaan. Die zegt van, nou, dat is Sioux als die zo veelst. Nou, ja. Ik zei, als je die Fries veelst, dan is het wel Fries. Was die verbinden, was die net verbinden. Die kaart was meidje. Ja. Heel bewust elkaar. Intellectuele leegte, gebrek aan intellectuele diepgang. Het is een no-go-area, zo'n Friese identiteit in Friesland. Wij zijn beide Fries en praten ook, maar als het niet een groot zelschap is, dan worden mensen, ja, dan wordt het vervelend. Net dwar. Dus intellectuele beheindens, no-go there, net dwar, net hebben over identiteit, net benemen. En ik zit natuurlijk in die moderne, wat Craig zei van, nee, ik ben eigenlijk veranderd hoe we identiteit hebben. Ja. Nee, want we zijn allemaal gelijk. Ja, we zijn allemaal gelijkwaardig. Wat voor kleur dan ik. Maar gelijk ben we net. Goeiedag, welkom bij de eerste podcastserie van de Jong Fries Gemeenschap. We praten met verschillende mensen over verschillende onderwerpen wat betreft cultuur, taal, identiteit. En ik zit hier op dit moment bij Steven Sterk. Van harte welkom. Dank u wel. Ik ben blij dat het een tijd voor u maatje woest. En ik denk dat we het voornamelijk over het boeken gaan zullen. Ook wat onderwerpen. Maar zoals die zelf eerst wat introduceren kennen. Ik denk dat de meeste mensen die kennen als boekhandelaar, uitjouwer. En hoe is het een beetje zo kwam? Hoe het begonnen is, en ik zal dat bezietje kwart te houden, is door ik geen baan krijgen. Want er is een tijd geweest dat je ook geen werk krijgt. Dat ik ben in de 80 jaren begonnen op een rommelmerken. Want dan kon je mooi goed inkopen. En hield ik net. En zo ben ik stadig aan ijs in de boeken roegelen. En dat is mij een heel soort van bedrijven kwam die nou in de gedik zitten. De boekenhandel, dat is echt maar... Ja, de boekenhandel. Ja. En er zijn verschillende bedrijven. Ook een berichtje, dus een boekhandel in Utrecht. Dat heb ik al 34 jaar, daar ben ik zo'n beetje begonnen. En de groothandel, Trial, dat is de Rams, dat is, zit nog al in die gedik. En ze later binnen begonnen bij een paar uitjouwerijen. Eerst mij Steven Sterk uitjouwerij. Later heb ik Bornmeer oernaam. Later heb ik het Friese Pers gekocht. En dus ik Noordboek oernaam. En Noordboek is het belangrijkste imprint. Imprint is de naam van de uitjouwerij die wij broeken. De officiële naam van de uitjouwerij is 20 levensdichten en een lied van Wanhoop BV. Aha. Dat vind ik eigenlijk het Libben, of Mijn Libben. En dat refereert aan een gedicht van Pablo Neruda, Oerzet de Klaar Brunspa. Nou ja, en er is nog een uitjouwerij Sterk en de Vrezen. Sterk met CK, omdat dat wat Vlaams klinkt. Dat is een geerwerking met een Vlaamse uitjouwer. Aha. En dat zit allemaal op de gedik. Ja, want de boekhandel die zit in Utrecht. Utrecht. Hoe is dat zo? Kwam? Dat lijkt nou ja, heel, doet iets, hier een idee om een winkelketen te beginnen. Niet gehinderd de enige kennis is ik altijd. En een vriend van mij die bellen van er staat een pand hier in Utrecht. Ja. Werd nooit een pand hier weer. Nou, en toen ben ik naar de gemeente rond en nou, koek het wel hier. Ze vregen een soort geld. Ik zei, kende ik wat oud, dat kon ik wel. Doe, heb ik dat gewoon hier. En daar ben ik begonnen als boekhandel. Ja. Later heb ik het pand gekocht en heel verbouwd. En dat is nog heel die boekhandel. Dit werd nog steeds Steven Sterk jet. Maar wat ik zelfs net zo vaak meer kon. En in de gedik zit wat een pruttenmeester misschien wel herkennen. Dat mooie pand. Daar zit daar is een groothandel. Ja. Kan jij wat over vertellen? Want je moet daar ierlijks een soort boekenmarkt organiseren je hem daar? Ja, het is natuurlijk zo, wij leveren aan boekhandels, ja. Inclusief internet, bol.com, vanzelfs al online aanbieders. En we leveren je aan alle boekhandels in het Nederlandstalige gebied, dus Nederland en Vlaanderen. En één keer in het jaar hebben we daar een grote boekenmerk, meestal met de Pinkster daar, en dit hier ik weer. En dat is eigenlijk met de opening ontstaan. En dat vinden we hartstikke leuk. Ja. Dan komt er een heel soort volk met een soort verkocht. Maar dat is wel een soort willen. Dat is ook een soort dwarpsfeest, is ik altijd, voor mezelf. En dat is dan net alleen nog Fries? Dat ben alle verschillende... Dat is bericht op heel Nederland, maar de praktijk is vanzelfs dat, ik denk, 60% uit Friesland komt, een paar uit Greensland.
En misschien een pad nog uit de rest van Nederland. Ja. Want die verschillende uitjouwerijen, wat zijn de verschillende... Die brengen verschillende genres uit. Hoe maakt dat zin? Nou, we richten ons meest op de non-fiction. Dus boeken, geschiedenis, kunst, wetenschap. Omdat er zit een idee achter dat het lezen erodeert. Dus het wordt minder. Maar in de boppenkant net. Dus, maar dat is de boppenkant van een merk. Dus de hege opleiding, daar zit, die boeken is vrij stabiel. Maar dat vind ik dat het leukste. Dus dat heb ik met mijn eigen vakker te matchen. Dus de verschillende jouwerijen het wel, zit maar bij Noordboek zit ik een lijn filosofie. In Sterkende Vrezen zit meer een lijn ik taal. Bij het Meerders Instituut meidje we boeken. En in Noordboek, of in 20 levensdichten en een leert van op BV's, dik Bormeer. En dat ben dan voor de Frieske boeken. Ja. De Frieske boeken brengen we nou uit onder Bormeer. Ja, nou dat is natuurlijk wel iets wat ik in dit gesprek nog wel een beetje op taspitsen wil. Op het Frieske. Ja. Hoe groot is dat? Dat is dus net, dat is uiteindelijk dan maar een lidsdeel van wat je hem doet in een hele breedte. Want we gaan natuurlijk, dat is geen geheim, een lezerspubliek wat Fries lezen kan. Ja, dat is dus heel belangrijk. Dat is een paar procent van de omzet. Zo, het Fries Utjan, behalve een Hielke Speerstra, we hebben nog wel aantal van verkeepje. Van het laatste boek Testament van de Ziel hebben we al grif 4.000 verkocht. Dus dat is heel best. Maar dat ben grote aantal van Fries. Dat is voor Nederlandse boeken ik al een flink aantal. Van goed Fries boek. Van Oerpolder heb ik 13.000 nog verkocht. En, van de Oerpolder van Hielke Speerstra. Ja. Zo, in uitjouwerij begin wie dat ik zeg altijd, ik wil graag maatschappelijk actief zijn in Friesland, maar ik wil net vergaderen. Dus ik wil debat. En er is zeker bij de parsen in Friesland een gebrek over debat over Friesland. Wel kan het wel weten, over de identiteit. Mijn dochter al zit men in Holland. Men gaat net uit vanuit de Friese kracht of de Friese gedachte. Dus mijn bijdrage is dan om boeken uit te gaan die ik iets bijdraag aan debat, discussie. Oké. Nou, en ik ben in het Fries, want dat vind ik een maatschappelijke taak. Ik vind het mooi, maar ik vind het maatschappelijke taak dat er een uitjouwerij is die het Fries uitjouwt. Ja. En net alleen de AFOEK die het dubbeldwers subsidieerd wordt door de provincie, maar ik ben de enige commerciële grote uitjouwerij die ik Fries uitjouwt, maar omdat ik echt vind dat het wezen moet. Ja. En daar aardig iets aan heb. Nou, die merk is heel behind. Dus Hielke Speerstra verkeep het goed. Het boekje Vogels, determinatiegids, heb ik 13.000 nog verkocht, maar dat is ook al 15 jaar oud, zo'n beetje. En verder is het boek van belang. Dus begelijks het boek over de oud-Friese wetten. Asaga is het dingtiet. Dat is een heel belangrijk boek geweest, omdat net in zelfs de Ring van de Velden net beseffen je van de oude Friese wetten. En dat is uw geschiedenis, uw literatuur. Ja, zeker. Dus dat maakt mensen weten. Mensen goed net te lezen, maar ze kunnen het nou lezen. Ja, het is er. En Vriend Dier is eindelijk het tweede deel. Er zit 10 hier tussen. Maak het er nog oebele Fries. Verband uit jong. Dat zijn de prozaïsche teksten. De testamenten en zo. Ja. Ik fantastisch. Maar ik ook oud-Fries. En ja, ik heb een geschiedenisboek. Echt prachtig. Ja. Nou ja, dat zie ik als taak en dat ik een heel soort wil aan heb. Dus dat zit er eigenlijk wel als belangrijke motivatie achter. Want zei van, het is dus een behind merken. Daar has 4.000 boeken van Hielke Speerstra, dat is al wel prutten. Maar binder genres die het in het Fries, dus hij schrijft ook al dat Vogelaarboek. Binder genres die het in het Fries populairder binnen dan andere genres. Wat kun je even zeggen? Dat is voor zo een boekje Vogels, dat is gewoon een determinatiegidsje met foto's. Dus is het populair. Ja. Dat is mooi. Ik weet net dat ik er nou nog 13.000 van verkeep je kunnen zoeken. Een mooie non-fictie. Dus een mooi verhaal. Dus anekdotische verhaal. Nog het vaak beter als literatuur. Ja. Maar het hing het van het boek af. Ja. De beheining voor Friesland is dat zo in Nederland heeft. In Friesland kun je nog een keer een recensie krijgen of een interview. Dat is het heegst helbare. In Ljouwte kranten en in Fries Dijblad. Omroep Friesland doet eigenlijk niet op cultuur. De vraag is of ze weten of cultuur bestaat.
Maar in Nederland heb je heel andere programma's nog die er, sinds maar er al een keer libellen of er is een radioprogramma je boeken keert of zelfs een televisieprogramma je boeken. Dat hebben we in Friesland net. Dus je brengt het uit. Als je mazzel hebt, krijg je een recensie. Ja. Nou, dan is het gebeurd. Dus die promotie van het Frieske boek, van de Frieske literatuur, dat is toen wel als een tekortkoming. Ja, dat is een groot tekort. Zo vroeger hier nog een Zuiderlakje, dat wie gewoon sociale druk, gist naar de Harkema en dan zei ze, wil je een Fries boekkeepje? Ja. En dan viel het meest verplicht om daar stoot toevallig de komst of bij mij in een bennenboekje. Nou, kies je nee zezen. Nee zezen. Nou, Ferdinand de Jong had dat wel wat opzet. Maar dat is behind, maar wel heel belangrijk. Maar die promotie is, dat bloed in Friesland heel behind. Omdat er ook heel weinig parsen, heel weinig kritische parsen is. Nou ja, want dat komt eigenlijk wel een beetje dan... was het al zei, van, bent er dus heel kritisch over, net alleen nog over dat er dus weinig een cultuur promoten wordt. Ik debat mist. Ja. In de media. Wat mist daarin? Want toen zei ze van, nou, mijn boeken, met die uitjouwerij wil ik dus wel debatten creëren. Ja, en het is een beetje nieuws bij het begin hoe de Jong Frieske Mierskip, dat was de cultuur omheen brengen. Ja. Friesland is een hele entiteit die lieds is. Ja. En vaak anti-intellectueel is ik. En dus ik vind dat krijg als in de tijd van Jong Frieske Mierskip, dan mag het omheen brengen. Dan mag het intellectuele debat vieren. En dat mis ik. En dat is behind. Daar heb ik dus de media eens net voor. Nou, wat ik dwang in, is daarin een beetje sturen. Of dingen, mensen schreeuwen letten. En dat ik het uit jou. Ik zet mensen aan het werken. Wat dat betreft is het net alleen maar een probleem in Friesland, denk ik. Ik weet niet hoe stuur het denkst, maar die is natuurlijk voor meer mensen klachten, platteland versus stad, dat in de media, het algemene debat, sowieso wat ontbreekt en dat het eenzijdig is. Dus dat is net alleen nog maar een probleem misschien in Friesland. Nee, het is in het hele platteland, als dat zo juist. De stad versus platteland, hè? Dat is en dan hebben we het hele platteland, maar de Twente, ik bij en Drenthe en Friesland. Ja, dat is net alleen nog Friesland. Dus net alleen nog Friesland. Dus wat dat betreft hebben we in Nederland of in Friesland diezelfde tendens, dat er eigenlijk net genoeg debat is, dat er net genoeg verschillende stemmen worden. Hoe is toen de naai? Hij kijkt ook al een beetje over identiteit. Dat is een tweede van het verhaal van Friesland. Want dat krijgen we natuurlijk vanuit het grotere geheel, wordt het echt net nauwelijks verteld. Hoe is dat binnen Friesland? Wordt u verhaal van Friesland? Hoe is dat op dit moment verteld wordt? En zo dat beter matten, zo dat oorsmatten? Nou ja, het besef. Zul je maar eerst omschrijven wat is identiteit? Hè? Ja. Identiteit is een beetje vies woord. Ik zal dit zeggen. Identiteit is wichtig. Als je net weet wat je binnen, dan ken je ook niet. Je mag weten wat je wij komt. En dan mag je beseffen wijzen. Je bent net beter, je bent niet net minder, maar je bent oors. En ik geloof in oors. Want ik vind het mooi, daarom zit ik vaak, culturele biodiversiteit. Ik reis graag naar andere landen, want dan heb ik andere cultuur. Dan zie ik een mooie bergen en ik heb een andere taal. Dat vind ik heel nieuwsgierig. En ik wil geen McDonald's overal, dus ik wil net die oppervlakkigheid. Dus het is heel wichtig om identiteit te benemen. Die diversiteit. Diversiteit, identiteit en daarmee diversiteit. Nou, wat maakt de identiteit van Friesland met verschillende elementen? Dat is taal. Maar taal is net het wichtigste. Maar dan ben ik mensen die daar Fries willen en die steeds praten of die Nederlands praten. Ik kan wel heel Fries willen en toch net Fries praten. Een belangrijk element. Ja, nou alleen nog daar al, denk ik wel verschillend tocht. Want er ben natuurlijk nog... daar wordt wel door sommige mensen heel wat op inzetten. Van ja, die taal en die moeten we praten. En de ene vindt het belangrijker dan de oren, denk ik. En dus hij is van, nou, dat is net alleen nog maar. Nee, maar je kan net in Friesland functioneren maatschappelijk als je net Fries verstaan. Dat is heel simpel. Nee. En dat is ik een eerst. Maar dat volle meer beroekt worden, hersteld worden. Maar taal, je kan wel Fries wezen zonder een... ik zie vaak mensen van... dus wees er al 20 jaar, dat is een cursus Fries dienen. En dan, ik zei, dat is toch Fries?
Ja, maar ja, ik ben niet geboren. Nee, ik zei, ja, maar uw volk ben het je nog maar 200 jaar, want ik ben toch Fries. Hè? Ja. Dus ik zei zoals dat hekt ontleend aan de Sioux-Indiaan. Die zei van, nou, de best Sioux als u sa veelst. Nou, Ja. ik zei, als u die Fries veelst, dan best toch Fries. Was Ja. die verbinden, was die net verbinden? Die kaart met meidje. Ja. Heel bewust elkaar. Was die verbinden, ja of nee? Dus ik was in een directeur van een cultureel instituut. Die zei ook, ja, jullie Friesen. Die zei, was er nog bij, ja of net? Ja. Dan mag er u zijn. Dus het is een derde keus, die smaakt. Taal is essentieel, maar de kist hoeft net met Fries te praten. Dan Maar dan kiest wel Fries willen. ik Ja. wil Fries wezen. En dan mag Ja, het ik ben Fries. secundair, mag het begrip, mag het lezen kennen, mag het verstaan kennen. En als het net praten is, nou, dat hoeft voor mij net per se. Behalve dan voor officiële functies, maar dan hebben we het nog even. Het heeft het over het maatschappelijk debat. Maar fijn, identiteit, taal is wichtig. Cultuur is wichtig. Cultuur is een heel breed begrip. Dat het literatuur te maken, het met scootjesielen te krijgen, maar dat zit allegaar in een heel, maar we willen mij verbonden binnen. Ja. Keertsen. Ja. En die het wobbeltje met keertsen en het niks met scootjesielen en horizon. Het landschap is ook een belangrijk onderdeel van identiteit. Ja. Als je onthoudt van landschap, de woorden, de klei, de ruimte, het landschap is een belangrijk deel wat wij allegaar hebben. Dat is ook een deel west toe die sterk, du bent veel sterk verbonden met de natuur, met de landschap. Maar Landschap is dat had iedereen kapitaal. sterker dan de Ja. oren, denk ik. Tenminste, de jeugd is daar misschien. Het is natuurlijk een generatie kwestie, maar landschap kerst maar niet een keer vergriemen, zeg Ja. ik altijd. Ja. Kerst net 2 keer wat. Nee. Kerst net meer een Nee. hele week slopen. Dat doe je Nee. net. Dus denk er heel goed aan. Nee. Ja. Je moet eerst weten wat je met Friesland wil. Inderdaad, Dat is van waar een wil je Lelylijn heen, ja. verhaal. Eerst beseffen, eerst het debat over Friesland. Waar willen we heen? Wat willen we met het landschap? Willen we het volbouwen? Willen we het net? Wat willen we? Ja. En hoe bouwen we dan? Daar moet je heel voorzichtig mee wezen, want je kunt maar niet een keer vergriemen. Ja. Maar fijn, het richt je automatisch taal, cultuur, landschap, sociale cohesie, plattelandscultuur, zeg ik altijd maar. Dat verdwijnt natuurlijk, want Friesland weet ik heel meer bebouwing, steden, Ja. dorpen en platteland. Maar sociale cohesie, het verhaal dat als het winter komt, dan 5 mijl door de baan, dat is heel wichtig. Ja. Is nooit ook praktiseerd van hoe versterken we dat ijs? Wat doen we ermee? Terwijl in de steden sociale cohesie Ja. heel wichtig is. Denk ik een boervrouw, denk boervrouw aan mij. Steekt er die op hiem. Nou ja, maar het is hier wel het meenskip. Het is natuurlijk Friesland, platteland, zit er wel onbekend om die sociale cohesie, althans om de. Ja, maar het je- neemt ouw. Het debat is er ik net hoe versterken Hoe we dat? horen we dat? Bij alle Hoe nieuwe horen we dat? inkomens die uit de stad komen, Ja. krijg je een cursus sociale cohesie. Met een uitlijn van het gietje sa om en ta. Ik heb het nooit zien. Van geen Nee. enkele gemeente. Nee. En ik maak het 3 geven oud, dus Ja. taal, cultuur, landschap, sociale cohesie en skiertnis. De verbinding met skiertnis. En dat hebben we als identiteit Friesland heel sterk. 2000 die Fries, Terpen enzovoort. Nou, je kan heel lang terug in. Maar het besef dat we hier op een stukje grond zitten in de wereld, dat is voorouders, Wetsekwijk aan, heel wichtig binnen. En dat er iets ontstaan is. En dat er wat opbouwt. Hè. Dus al dat zijn elementen die het bepalen binnen voor identiteit. Ja. Nou, als dat wist, kist er wat met wel. En want ik jij die verschillende elementen neem. Wat mij sterk om denken doet, is de Friese paradox. Ja. Dat we hier in Friesland economisch zien misschien minder welvarend binnen, maar dat we wel een grotere brede welvaart hebben. Dat we dus wel gelukkiger binnen dan prutte oren plakken in Nederland. En dan, als ik dan die onderzoeken daarna lees, dan komen heel veel aspecten van die stoel nou neemt, die komen daar ook weer in waarom. Dat dus prutte Friesen in de eerste onderzoeken blijkt aan dat inderdaad die identiteit en die taal, maar ook het landschap, dat hun geluksgevoel en hun brede welvaart ook vergroot. Ja. Dus in die zin, ja, denk ik. Was toen nog zei, van en dan wil ik wel graag weten wat die visie daarop is. Ja, er zijn andere aspecten die we inderdaad die we wel belangrijk horen en die we wel in het eigen horen. En oké, maar waar geven we dan met die aspecten heen? Identiteit, brede welvaart. Wat is die visie daarop? De vraag is, vinden we dat die identiteit belangrijk? En als Nou, de die identiteit Friesen belangrijk- zezen in Ja, die maar- onderzoeken en De nou Friesen, maar dat is een
maar ik heb het nou even over de mensen die het sturen moeten. Waar wij die... Dan heet het de gruttere. Ja, wil je dat versterken? Wil je dat houden? Ja. Nou, ik vind van al, want ja, waarom zou je... Ja. Ik krijg ook culturele biodiversiteit. Diversiteit. Ik vind dat versterk je mast, de Friese identiteit. Ja. Nog eens, niet omdat het beter best, net omdat het minder best, maar omdat het leeuw in diversiteit zat. Voor de panda, de laatste panda, zwaar dat die net uitstjet. Dat is ook wel, want daar stippen ze eigenlijk ook om. Daar is vaak ik wel een beetje een drempel van ja, maar diversiteit, maar er wordt net inderdaad een oor uitsluiten. En dat gaat om goed uitlijn van daar gaat het dan natuurlijk net om. Het gaat erom dat is die eigen identiteit. Ja, en dan dus is een soort welkom. Dan kerst die verbinden. Dan kerst die morgen als die komst Fries willen. Ja. Als die verbinden wordt. Dat is net budget wel wat. Budget ik dat in die meerskip opgeven mast. Iets dwan mast. Ja. Kerst net alleen maar in de hoes zitten blijven neer dwan. Maar door de vrijheid om die te verbinden. Ja. En dat is een welkom. We zitten als Friesland in een heel heterogeen gebied. Hè. Ik wat taal. Het heeft Beels, het Stellingwerfs, het de Stadstaal, het Nederlands. Het altijd zo west. En dus wij zitten net in een homogeen Friestalig gebied. Nee. Maar je kent vermijden met ik mensen die je krijgt komen die voorraak thuis willen. Nou, ik ben een soort naar Zuid-Afrika. Ik wil me er thuis. Maar jou me er ook bij. Ja. Dus het is de vraag, moest hij erbij aan of net? Ja, nou, het is van beide kanten brengt het verantwoordelijkheid. Het verantwoordelijkheid. Ja, zeker. Zeker. Maar vertel je er, die Friese, dus hij is van, nou ja, we maken de keuzes in maatje. Dat is dus net alleen nog maar binnen Friesland, maar ook van, dus just dat dan ik een groter geheel van, wat voor keuzes maatje we daarin? Nou ja, het probleem is, het debat wordt net voert. Nee. Er wordt net, wat ik heb nou analyse doen van wat ik vind dat identiteit wel elke mens nog niet zitten. Als dat bij eens best, en dat is een pakket, is een gehaktbal, is ook altijd. Hè? Identiteit is een gehaktbal. Alle materiaal wat erin zit ik in de cultuur. Maar dus krijg wat oors. Ja. Ik bedoel, wij zijn algemeen mensen, maar wij ben ik heel verschillend. Nou? Ja. Dus we hetzelfde vlees en hetzelfde goed bij we maken. Ja. Maar dat zo is het uit de politiek wij, dat debat van wat vinden we wichtig. Hoe gaan wij met het landschap om? Ja. Is het de kapitaalenbouw het vol? Dat is allegaar. Als we die identiteit versterken willen, dat ik dat zo. Sociale cohesie, geschiedenis, landschap, cultuur, taal. Nou, dan mag je daarin sturen. En het verhaal wordt nou, du verbiedt met politieke keuzes. Ja, dat verhaal wordt nou natuurlijk bepaald van, nou ja, fjouwerier, kwarte termijn. Gefragmenteerd. Ja. Je nou de lelielijn. Die discussie, wat doen we met het landschap? Ja. En niet dat landschap eruit pikt, nog heel wichtig. En soms gaat het taal, maar het is wel gefragmenteerd. Sociale cohesie is net, waar we zijn net bij bemoeien. Ik heb wel het idee dat het met de lelielijn het eigenlijk heel veel aspecten bij binnen kwam komen. Want dan had het over stad, platteland. En komen de meeste hier dan vanuit de Randstad hier hinwaaien. Dan had het weer over van ja, dan moet je inderdaad weer praten over van oké, maar hoeveel mensen komen je dan heen? Wat betekent het voor uw cultuur en voor uw bijvoorbeeld uw taal? Dan heb je het inderdaad uit het landschap. Want ja, die trein die moet online worden, bouwen, huizen. Daar komen wel een hele aspect mee. Ja, er komt een soort beeldkoor. Die discussie, maar het is net. Het komt meer toevallig bij elkaar. Ja. Het wordt net echt hoe praat van. Het is gevoel. Nee, hè? het is net van werk en wie heen met je aan en past die lelielijn erbij of net? Nee. En ik denk dat de lelielijn een theoretische verhaal is. Maar dan kom ik in Boetenvries naar Friesland. Ik heb het meest gevraagd. Boetenvries, komt er nou naar Friesland? Nee, natuurlijk niet. De verwacht is net dat er een keppelmeester zegt zelf van nou, we werken in Randstad. We kunnen in Friesland mooi een huis bouwen en dan reizen we heen en weer. Want du verwacht dat net. Het is natuurlijk al gebeurd met die COVID-pandemie. Ja. Dus ik ben heel soort mensen verhuizen. Ja. De vraag is hoe lang die mensen blijven. Ja. Want daar is het stad platteland. Van past die in die sociale cohesie, in die plattelandscultuur. Ja. Sluit die daar vooral? Die oren, dit is ik net nee. We hebben orenwegen van migratie gehad. Van mensen die naar Friesland kwamen om te weien. Het begon in eind jaren 60, begin jaren 70. De huisjes hier goedkoop gingen en de mobiliteit begon kwam. Er is nooit onderzoek naar die en hebben ze mij van wat de gevolgen van is. Ben die mensen bleu? Of geen zal ik waarom? Ik denk dat een heel soort mensen uit de stad jonge lieden met waarom gaan naar de stad. Het is ook een cultuurverschil.
En dat mag. Ja, het is een hele andere manier van leven. Het is een hele andere manier van... Door is het heel oor zoals iemand die in Amsterdam is en doe wat eerst oren ding. Ja, En dan, maar ik ook kennen. Dus ik ben een plattelander. Meer Ja, ik heb wel vrienden uit Greens hier op visite gaan en die zeggen me heen en die zijn dus van ik zou je gil en gek worden. Ja. Terwijl ik hou ervan om in de ruimte te zijn. Ja. Doe wel een stuk in de ruimte. Ja. Wat krijgt dan een beetje saai van veel wel verbonden met de natuur. Had ik niet jaar over hoe je ermee omgeest en ik kan daar wat meer over vertellen. Dat is wel. Ik neem mezelf, want ik heb mezelf wel soms omschreven als een cosmopolitische plattelander. Ik ben een plattelander in mijn ieren en zin. Want ik ben thuis plattelander. Ik maak het veel in. Ik maak even bij de kano het veel in. Ik ben goorzaaien uit en ik maak vruchtensapmeidje van mijn eigen spul. En dus in wezen ben ik een plattelander. Maar ik ken heel goed in de stad. Ik maar nooit langer dan 3 of 4 dagen. Ik vermijd me prima in New York en Kaapstad. Ik ben een hele wereld om musea te zien. Dus ik ben in grote stad. Ik vind het heerlijk. Al die aspecten van het leven. Maar ik mat waarom naar platteland. Want dat is meer reist en dan viel ik me thuis. Ik heb nou een huis gekocht in Zuid-Afrika. Daar viel ik me thuis. Dat is ik platteland. Ik op het platteland, ja. Platteland. Wat is die visie? Als dat dan zou, nou ja, de viel zich verboend met het platteland, de viel zich er thuis. Wat is die visie op? Werd we dan met Friesland hindermatten, maar ik was toen krijgt onstipt dus op het landschap. De broest met landschap? Nou ja, die verschillende aspecten van die Friese identiteit. Zoals van, het ontbreekt eigenlijk in Friesland hoe het debat en hoe een visie op werd we met je al hindermatten. Ja. Hast u daar een visie op ontwikkelen van hoe moeten we omgaan met de landschap en met die ruimte en met de uitdagingen die het wat dat betreft op dit moment op us? Nou ja, te beginnen beseffen hoe dat landschap wichtig is. Vanuit de geschiedenis, vanuit als het bouwst, wist ik dat het voor 30 jaar bouwst. Want 30 jaar zit voor zover het oceaan is. Maar het kist eigenlijk net meer dan 4 jaar oceaan. Dat is al een heel lange periode. Maar je kan nu rekenen dat door 30 jaar heel soort oude mensen daar binnen. Want dan ben ik 95, nou ik weet niet of ik dat hel je. Maar dan is het dus je moet heel besef wezen van we bouwen wel, maar we hebben het als leegste in, wat doen we er haast bij. Ja. Het landskapitaal, ik denk, dan haal ik alleen nog het landschap eruit. Dus wat ik vaak zeg, je mag er heel voorzichtig mee wezen. Je kan maar 1 keer vergriemen. Ja. Dus de kerst ik oors naar bebouwing zijn. Er ben heel soort industrieterrein. Als je het industrieterrein bouwt binnen, is heel roem opzet. Hè? Maar dan loeken we weer een industriegebied erbij. Ja. Waar ik zit in de gedik, dat is nog net vol. Maar het is ook een leegbouw. Dus ik net over de architectuur praat. De oude industriegebieden, die bij prachtige plakken, als daar wenningen van maken, dan kun je heel wat bouwen. Dus het is ook een creativiteit. Hoe jost. Dus net altijd als er nieuwe hectares groen opofferen moest om bouwerij. Stik zijn was het hest. Ja. En dan kun je industriegebieden verbroeken. Dan kun je dat oors inrichten. Dan kun je dat efficiënter inrichten. Dat is een gedachte best. Maar beginnen maar als door het landschap hest. Ja. En net met weer een vakantiepark, omdat er een ondernemer is die zei van 0,2 FTE is. Ja, dat financiële aspect. Wat natuurlijk wel net in Friesland ontwikkeling is. Want ja, daar moet je toch om denken. Ik ben zelf ook ondernemer en ja, je moet toch net alleen nog maar ondernemers gaan wat dat betreft. Ja, wel, maar je moet daar kun je wel sturen. Ja, dat inderdaad. Je kent het oors van. En nog even, we hebben Rom op wat ze zeiden van, nou ja, hoe dat debat en dat er wel heel kritisch op is in Friesland, op de media en hoe ze maar de Frieske, dat er eigenlijk te weinig promotie is van de Friese cultuur, van de Friese boeken, literatuur. Kist wat voorbeelden nemen, want toen zeiden ze van, ik wil zelf wel bijdragen aan het debat, maar mijn Friese titels. Kist voorbeelden nemen van boeken die stuurt jou haast, waarvan de stinks van, daar kan ik niet in bijdragen, mijn leveren. Nou ja, wat krekel zijn, hè, die oud-Friese wetten, Azaga, Denktiet en Verband, dat hier net was als ik net initiatief nam hier. Ja. Dat klinkt wat eigenwijs, maar ik vind het heel wichtig. Ik ben heel blij dat ik het niet heb. Ja. Dat is ik, maar het boekje Vogels ik vind,
Ik vond vroeger, als ik jonkje, dan zeg ik een protter. En dan zeg ik een boekje en dan is die een spreeuw. Nee, het is een protterbliksem. Ja. Dus belangrijk om de voegelnaam, en daarna heb ik nog een boekje Blommen uit jong, om gewoon cent te laten van, dan ben ik, je moet dat versterk je. Ja. De heb ik een soort willen van. Uiteindelijk heb ik er ook nog van verzinnen. Destje in de Frieske. Ja, dus gewoon een vogelgeertse Friesland. Dit Nederlands ik bij de Latijnse namen. Maar dat is daar vertel ik wat mee. Ja. En het boek van Bert Loper, die essays, Hier ligt de zee, dat is een belangrijke verhaal. Ja. Het Frieslands verleden, wat ik mij het Fries Dijbleef uit jongen heb. Dat ben belangrijk, maar een goed boek wezen over de Friese skiernis. Dus zo komt er een heel soort voorbij. Ja. Ja, daar ben goede tips van mensen die te clusteren om te zeggen dus van... eigenlijk is het allegaar wat ik zeg om duidelijk te maken dat Friesland oors is en dat ik daar blij mee ben. Maar wel op een soms wetenschappelijk niveau, op een goed niveau. En nogmaals, net omdat we beter binnen, net omdat we minder binnen, maar omdat ik leeuw in het oors. Ja. In de culturele biodiversiteit. Ja, en die diversiteit die moeten we dan vieren. En die willen we, die was het daarmee versterken. Ja, wat dat betreft, we in het voorgesprek er ook al een beetje over. Ik denk dat er een hele paar mensen binnen die dezelfde ervaring hebben als mij, die het van squallen uit net goed Fries schreeuwen leren ha, of Fries lezen, of dat het daar toch wel ontbreekt. Hoe de geschiedenis helemaal maar net ha. Nee. Ja, dan is het toch, dat merk ik ook, dan is er toch een drempel. En dan moet je eerst zelfs die drempel oer om in je eigen memmetaal boeken te lezen. En ik ervaar dat wel als een heel grote gemis, dat ik toch in mijn eigen memmetaal blijkbaar deels analfabeet ben. En ik weet niet wat die ervaring daarmee is. Hoe was toen die heen eerst. Maar dat is natuurlijk ook een... Ja, dat maakt het erg dat we meestal minder snel misschien aan je Fries boek griepen. Dat we dat hebben we juist nodig om die identiteit dan weer te versterken. En om dat omhoog te helpen. Dat niveau. En in de basis ontbreekt het er uiteindelijk allemaal. Ja, het onderwijs is natuurlijk een van de grootste problemen in het Frieske. Dat hebben we de laatste jaren ik wil meemaken. Het wordt heel makkelijk voor het stappen als een vestjesjongen, voor de Frieske les een vestjesjongen. En dat kan elke niet een keer een beetje mij hummen en mij jongen. Maar met taal is een het begint bij Stokleer, het begint met onderwijs. Ja. Maar het is je moet als eerst, dus het heel duidelijk stellen. Wil je een taal bewaren, dan moet je op stappen maken. Ja. Dat is overal, dat kent ons. En dat is heel vervelend. Ja. En dat willen we net. Dus dat ontbreekt vaak ook een moed. Want er zijn orenbelangen. Hè? En er zijn een heel soort mensen die hebben maar geen zin in. Want het is een minderheidstaal. Ja. De mensen, heel dit vinden is net wichtig. Dus de eerst beginnen met het onderwijs om dat goed en heel streng te maken. Budget dat is de functie eerst bij een provincie, dat is of gemeente. Dat is de functie eerst. Fries, ik actief, broekenmast. Als een taal houden wordt, zit dat dan maar. Als niks dorst, verdwijnt het. Zo simpel is het. Dus je vanuit boekhandel, boekhandel, groothandel, uit jouw rij, doe je met activiteiten met squalm? Zo, bij jou elke keer een boeken kreeg je. De squalm, die maar zelf weten wat ze kreeg. En we jou net volle bennenboeken uit, als de derde op doelst. Nee. Maar we hebben geen taken naar de squalta. Nee, maar hoe is het? Want ik op de squal, dus hij krijgt al van, vanuit de Friese pers wordt er weinig die in een promotie van de boeken. Dus op squal is er natuurlijk later wel een kommas, want je had de boekenweek en de boekenweekgeschenken en neem maar op. Ja, dat kun je in Friesland natuurlijk zoen je op de berg op squal. Als je zelf nog op dit moment ervaring niet zo'n je zit op squal. Ja, dus dat is een heel prettig soeste dwang kennen, maar promotie van de Friese en Friese boeken. En ik verbaas me er wel hoe weinig het in wordt. Het hing het van de school nou. Het hing het vaak ik van de kwaliteit van de schoolmaster, juffrouw, die dat docht. Hè. En er wordt, maar goed, die discussie is lang aanwezig. Er wordt net weinig gecontroleerd. Er wordt weinig dwongen. Er wordt net sanctioneerd. Nee. En als er net sanctioneert, wem zit het dan wel? Ja. Als er geen zin aan heeft. Ja. Dus is het weer afhankelijk van een schoolmaster of juffer die dat heel wichtig vindt. Ja. Dus dat betekent dat we als ouders... Als maatschappij, als provincie,
Of als riek. Hè? Ja, maar ik zit even te denken hoe voor het kind thuis waren. Ik had ook wel een omslag maken van had ik dan in de boekhandel omrin. Om dan voor de band de juiste Friese boeken te pakken. Ondanks dat ik dan zelf misschien begin ik wel lastig vond. Want de bandboeken zijn natuurlijk net moeilijk om te lezen. Daar gaat het net om. Maar ja, je moest wel even een omschakeling maken. Als dat nog net wend bent om Fries te lezen. En om, als vanuit de basis eigenlijk al vanuit Nederlands tingst. Ondanks dat het in mijn taal is Fries. Ja, dan denk ik van als ouders kun je daar wel... zo'n je er bewust van wezen kennen. Van... Ja, als ouders doen dan heeft het de meeste kracht. Ja. Als daar waar je komt, dat kist, want alleen dat kwast mijn squalvergadering heeft altijd weer meestal niet zien. Maar dat is voor ouders maar dat komen. Ja. Ik heb als uitjouwerij, doet iets Harry Potter in het Fries uitgebracht. En de gorgels. Ja, die had ik lezen, prachtig. Ja. Ik kom dat gewoon dat beschikbaar te maken zien voor squalband. Ja. Voor dat niveau is maar squalband, omdat er heel weinig voor is. Printenboeken minder wel. Maar dit niveau, dus dat heb ik bewust dienen om dat ook gewoon uit te gaan, om het beschikbaar te maken. Om het Fries lezen voor die generatie, voor die leeftijd, dat gonkelijker te maken. Maar dat is de enige wat ik dwangkennis uit jouw rij. Ja. Dit is een maatschappelijk probleem. Ja. Wat het riek afdwingen moet. Ja. Want ik geloof dat de provincie er niks in te zitten heeft. En de provincie kunnen drukken toevinden. De welwillendheid is er wel. De minister, die reden van Friesland. Dus, het kan wel. Ja. Maar maar het wel vanuit Friesland is het afdwingen. En uiteindelijk zo dat alle natuurlijk in de provincie Friesland jaren. Zo simpel is het. Ja, het begint wel bij de meesten zelf. En wie moet er wel eens bewust van worden en het wel willen. Ja, maar dan mag het op een bepaald moment krijgt het Fries geplakt, nou mag het afdwingen. Ja. Ja, de eerste democratie heeft altijd een probleem. Je moet erop praten, je wordt het niet eens, je wordt het nooit helemaal in eens. En dat één keer invierd is het geen probleem meer. Die discussie doet iets hoe dat men burger net vinden koeien. Ja. Het is een waanzin. En die discussie is ik herhaald, hoe het gebrek aan skiernis. Die discussie is na de oorlog hoe Frieske strijdnaam viert. Ja. Dezelfde discussie. Ja. Er is nooit van de parsen die refereert heeft om die discussie uit de 40er, 48 discussie. Maar dat is niet meer bekend. Nee, maar men heeft ik een gebrek aan historische kennis. En nieuwsgierigheid. Ja. En als parsen, als media, mag dat, want dat is het debat, dat mag vieren. Ik kan zeggen, jongens, dit debat hebben, doe ik viert. Zelfde argumenten. Ja, maar dat is zo'n verantwoordelijkheid later. En daar hebben we het dan al een beetje aan bij die pers. Maar ja, daar is echt zin binnen misschien de middelen en net meer om een onderzoek te doen. Of die klacht is natuurlijk van volle meerkanten. Dat er te weinig verdieping en te weinig blijkbaar tiert en hield en energies. Er is nou ook een hele ploeg mensen. Het is ik gewoon, maar dat ik opvoeden, maar sturen. Ja. En het is er net, dus het kan wel, want die mensen minder nou werk. Ja. En maar als grote baas, maar het sturen. Ik stuur mijn personeel, ik gewoon. Ja. Nou, zo algemeen nog fantastisch. Soms maak ik een beetje minder rechts, een beetje minder links. Dat is de taak van de baas. Ja. Of van de baas, directeur of de oerheid. Zeg maar. Ja. Wat is dat dan dat net dat het dus ontbreekt? Wat zei van die duidelijke visie en die actie, of die daadwerkelijk de beslissingen om dat goed te doen, maar een debat en die taal op squallen en er zijn zoveel mensen die er wordt al zo lang over discussieerd van wie moet dat als Friesland weer versterken. En ik had soms het idee, ik ook met verschillende mensen praat, van ja, maar het bloed zou hingen. Ja, maar het is ook een no-go area, sinds ik altijd. Het is een soort township, waar het in de was. Omdat identiteitsverhalen, waar we net dan heeft het aard van elke is gelijk. Ja, natuurlijk, elke is gelijk, maar het is net gelijk, elke is gelijk weer. Dus dan is het een soort van onwil vanuit een bestuur? Het is intellectuele leegte, gebrek, intellectuele diepgang. Het is een no-go area, zo Friese identiteit of Friesland. Wij zijn beide Fries en praten ook, maar als het niet een groot zelschap is, dan wordt mensen, wordt het vervelend. Net dwaren. Dus intellectuele beheindens, no-go there, net dwaren, net hebben voor identiteit, net benemen. En ik zit natuurlijk in die moderne, wat Krek zei van, nee, we zijn allemaal vooral net hoe de identiteit hebben. Ja, nee, want we zijn allemaal gelijk. Ja, we zijn allemaal gelijkwerig. En wat voor kleur dan ik. Maar gelijk ben we net.
Daar moet dus nou echt verhoring komen, net alleen in Friesland, denk ik. Als maar Friesland vooruit wordt, zit er debatteren moeten, zit er een discussie heen moeten. En dat hoeft helemaal niet ongemakkelijk te zijn. Sociale cohesie, bij elke is voor sociale cohesie. Ja. Maar dat er dan bij. Ja. Ja. Maar er is bij alle het stadsvolk wat je komt, of meeske grutte nijbouwweken, soest eigenlijk maar jongen, dit is nijbouwweek, wij alle keer komen oerelwij. Hoe bouwen we dat op? We kennen ontwerpen, een stukje een buurthuis. Instrueer mensen. Ja. Of als er een liedse poppen komt van, ik zit van, want als de minkt taal heeft, je kent beide die op taalbroeken. Er is een hele mooie list met Friese naam, Friese voornaam. Hoe snel te broeken, maar het kan. Ja, suggesties. Ja. En sociale cohesie is leren. Hoe gaan we elkaar om? Het is weer belangrijk dat het is. Ik is dat wel, maar het gebeurt. Het gebeurt net. Maar er is gewoon net onijtocht. Er is geen onwil. Want elke is voor sociale cohesie. Maar we net onijtocht. Hoe het mij omgaan moest. Nee. Over landschap en ambitie. Ik dat echt. Nee. Maar en cultuur, dat is er al gewoon. Het is goed te zien, gaat wat terug. Is het ik net, du hast in het begin ook al een beetje verteld van, ik kom oerel door de wereld, ik viel me oerel op bepaalde plakken op de wereld viel ik me meer tussen oren plakken, maar ik zag een prutte, zei van Zuid-Afrika als ik een hoes kocht, dan ben je misschien juist minder bang om van die eigen identiteit uit te gaan, omdat juist die diversiteit zo volle just en mij maakt. Hoe bedoel je het precies? Nou ja, wat ze zei van, het is een no-go area soms om over die identiteit te praten. Want ja, het wordt misschien ook als exclusief doen en als behind en sluiten. Maar ja, op het moment dat het zelf even mist en zoals du hoe de vrouw reist en oren mensen, oren culturen besjost, oren land, dan ben je er misschien vol minder bang voor dat het station wist. Nou ja, op het moment dat je eigen identiteit. Ja, ik weet wat ik ben en ik weet waar ik bij kom. En daar verblied ik mee om mij Eeltje Boters volksmaat te zezen. Maar ik ben dus, als ik in Afrika, dus op meer skippen en net integreren, herstateren. Ik vind het heel fascinerend. Het is een fascinerend land, alle officiële taal. Alle bevolkingsgroepen die met elkaar omgaan, maar eigenlijk net bij elkaar op visite gaan. Ik vind het fascinerend. Een taal Afrikaans. Ik kom in de meerskip. Ik zie jongen met wel Afrikaans mee praten. Ja. Ik mag bij erbij aan. En jou mee erbij. En dan kom je er al jaren? Nou, dit is nog nee, maar ik kom ook wel in de verschillende meerskippen. Maar ik wil weten hoe het zit. Ik vind het nieuwsgierig. Ja. Dus mijn hobby. En in jouw erbij, probeer eens de taal. Ja, ik wil de taal leren. Ik praat het een beetje. Ik wilde wat praten leren. Want dat is mijn les. Uit Friesland ik terug met opgroeien. Ja. Ik ben Nederlandstalig. Wij praten Nederlands dus hij heeft Fries. Dus mem kwam uit Amsterdam. Dus ik heb altijd heel sterk een gevoel voor cultuur gehad. En gewoon waarnemen. Ja. Wat gebeurt er? Nou, die les die neem ik mee. Ja. En ik lees altijd uit wat ik ben. Ik lees ook altijd uit, dat is een grap die ik vaker vertel, dat ik een Hollander ben. En dan zie ik altijd, een Hollander is net die uit Holland komt, per definitie, maar het is een praatje maken. En dat heb ik op Antillen verteld in Afrika, verteld in Limburg, ik verteld in Twente. En elke keer zoals dan meten knikken van herkenbaar. De man die meesten die al die beter weten, die tijd als ze ergens komen vinden dat het warm hem aanpassen maar dan haar en net andersom. En nogmaals expliciet, zie ik altijd, dat is net iemand die uit Holland komt, maar gewoon die alles beter weet zonder wat lezen te hebben. En hij is de overtreffende trap en je hebt dan een domme Hollander. Dus ik net die uit Holland komt, maar dan ben je die nog meer door als nog. Nou ja. Het komt, we hebben Rome op het moment dat ze zei van, ik weet wat ik wijk om. Ik weet mijn jattels, ik sta sterk in mijn identiteit. En dan kist de vrouw om. Dan kist de discussies om. Dan kist van daaruit, kist verder, kist een verhaal opbouwen. En ik merk, Jeroen, dat in een brede discussie in Friesland wat mist. En dat we die kan toch wel meer uitmatten. Meer debat, meer nijd. Meer debat. Ja. En waar willen we heen? Ja, en dat is een steentje bijdragen met die uitgeverij. Hij is een paar voorbeelden aan, vind ik wel mooi. Ik denk dat als we de gesprekken publiceren, dat we dat ook wel even nemen kunnen. Dan linken naar
die suggesties van die boeken. Ik zou die bedanken willen voor dit gesprek. Wie zullen wellicht een vervolg erop krijgen in de toekomst. Maar van nou eerst bedankt. Tegen tak. Tegen tak.